verschiet er altijd van dat mensen doen alsof ik zo van buiten het kamp kom en dat ik erin gestapt ben, terwijl ik mij al heel lang in het kamp voel zitten. In het groene kamp? In het groene kamp voel zitten. Eigenlijk altijd al. Ik denk dat ik maar één keer op de sossen gestemd heb en dat was in mijn dorp toen, waar de groenen helemaal niet opkwamen, ergens 25 of 30 jaar geleden. Ik voel mij als persoon, ik ben geen politieker, hè. Laat dat duidelijk zijn. Ik ben helemaal geen politieker, wat dat woord ook inhoudt. Ik bedoel, ik heb wel zoiets dat heel belangrijk is om op een kleine partij te stemmen en daar ook heel veel steun aan te geven, omdat dat heel erg nodig is, die oppositie voeren. Wat mezelf betreft, hè. Ik denk ook dat er een maatschappelijk draagvlak is. We zijn veel om het klimaat bezig geweest, we moeten ook met andere thema's bezig zijn, maar ik denk dat het maatschappelijk draagvlakker is en dat bij jongeren ook het gevoel heeft van er moet grondig ingegrepen worden. En dat de jongeren dat wel inzien, dat die toekomst niet zo rooskleurig is, dat we 10, 15 jaar tijd hebben en dat we daar echt moeten voor gaan. En ik denk dat we daar echt een draagvlak voor hebben. Ja, daarom heb ik ook dat boek geschreven, samen met Tom, omdat wij zagen van, ja, oké, we hebben regeringen, we hebben ministers, maar ze halen niet eens de Kyoto-doelstelling, die gaat om ogarme 7,5% minder CO2-uitstoot, terwijl elke wetenschapper zegt, we moeten gaan naar 80-90% minder in 2050. En ja, het beleid voldoet niet. En toen hebben we echt gezegd van, kijk, we gaan hier een boek over schrijven, een zeer concreet beleidsplan, absoluut haalbaar. En ook nog een keer tonen wij aan in dat boek dat wie een klimaatbeleid voert, ook nog eens duizenden jobs creëert, kwaliteitsvolle jobs, meestal ook laaggeschoolde jobs. Dus een klimaatbeleid voeren is ook nog eens goed voor de economie. Het klimaat of de sfeer waarin we nu ons bevinden is, zowel de ecologische thema's als de sociale thema's vergen een radicaliteit. Ze zijn zodanig hard geworden op dit moment, de realiteit is zodanig hard, dat er harde maatregelen moeten getroffen worden of radicale maatregelen moeten genomen worden. En die link vind ik, het is de eerste keer dat die link zo mooi gemaakt is in de campagne. Van een link tussen een ecologische verhaal en een sociale verhaal. En daar ben ik zeer blij mee. En dit ondersteunt mijn campagne ook, de sociale luik van dit campagne. Het is denk ik ook de eerste keer dat de wetenschappers de groene verhaal zo ondersteunen, zo heel sterk ondersteunen. De andere verkiezingsjaren was dat niet direct het geval was. En de eerste vereiste is, we hebben al ingesproken over wie dat er minister moet worden, klimaatminister moet worden, dus je moet ook zeggen wie dat er geen minister van Financiën mag worden, dus geen blauwe meer, die eigenlijk een keer echt, of geen Reinders meer, maar die echt daar werk willen van maken. En dat gaat op verschillende niveaus. De versterking van de administratie is bijzonder belangrijk, dat moet geïnformatiseerd worden, dat is een ramp, blijkbaar. Er moeten veel meer specialisten op vorming komen, maar dan ook, als dat werk gedaan is, het volgende luik is de gerechtelijke afhandeling. En dan zitten we met die gerechtelijke achterstand, dan zitten we met parketmagistraten, met magistraten die eigenlijk ook technisch niet genoeg onderlegd zijn om dat aan te kunnen. Maar dan moet je als overheid de moed hebben om te investeren daarin. Experten aan te stellen om die onderzoeken effectief te doen. De mensen zijn dom. Daar ga ik toch vanuit. Nee, ik denk dat de kiezer is een globaliteit, die weten van waarover het gaat. En als de Verhofstadt dan zegt van, ik heb gesproken met meneer Gore en ik ben daar heel sterk van onder de indruk. En dus, beste Vlamingen of beste Belgen, ga ik een tax op plastic zakjes opleggen en dan zijn we goed bezig op vlak van het klimaat. Ik denk dat de meeste Belgen wel denken van, dit is niet juist, dit klopt niet. En in die zin vind ik een verhaal niet altijd geloofwaardig. Trouwens, ook als je kijkt naar het beleid, dan zie je dat we nog heel wat moeten doen, dat er nog heel wat moet gebeuren, dat men eigenlijk een stuk tijd verloren heeft. En dan denk ik dat er een hoop mensen, ik zeg niet, vooral duidelijkheid Lucas, ik vind niet dat wij een volkspartij moeten worden. Hè. Want dat kunnen we niet doen, wat Marijke gezegd heeft. Wij moeten zo altijd een stukje verder gaan. Wij moeten altijd onze lijnen duidelijk bewaken. Niet zeggen van, dat gaat niet goed vallen bij de mensen, dus we gaan een klein bochtje maken. Je hebt zo'n partij nodig. Die echt lijnen trekt, die ervoor gaat en die niet zegt van we willen iedereen bekomen. Avant-garde, een volgende partij? Nee, we moeten een partij zijn die kracht heeft, die parlementairen heeft, die voldoende parlementairen heeft, maar die niet moeten uitgaan van wij gaan hier een grote volkspartij worden en dus gaan wij ons programma verwateren, want dan geloof ik er zelf niet meer in. De mensen die nu echt onze topkandidaten zijn zeer goede mensen, deskundig, enthousiast, strijdbaar. En ik denk dat het parlement dat nodig heeft.
En dat ze ook zeer goed zijn. Dus vooral, ik hoor het ook, en ik zeg dat nu niet voor de vriend, maar ik hoor ook de signalen zo van, als men die jonge mensen bezig ziet, als men op klimaatavonden, op debatten, dan krijg ik een zeer, zeer positieve terugkoppeling daarvan. En ik heb zo echt het gevoel van, dit gaat lukken. En als het lukt, zal het een ongelooflijke meerwaarde zijn voor het parlement.